De hele stad verlicht je met energiezuinige lampen, dat kan net. Dan moet alle fittings en lichtbakken vervangen worden en dat is vierstens het jaar. Inwoners van gewoon weken hebben last van de volle licht, daar kan dus wat uit. De grootste besparing op verlichting is het gewoon bij uitzetten van 1000 streetlampen. Dat scheelt ook onderhoudskosten. Maar er zijn meer maatregels. Dus kijken naar dimbare verlichting, andere armaturen, LED-verlichting, witlichtverlichting. Nou, dat is een aantal van de maatregelen die we zullen nemen. En als het goed is gaan we dan die €75.000 en die 10% besparing halen. 10% kosten besparen, maar wordt het dan ook 10% juster in jouw? Nee, het wordt niet 10% donkerder, maar het wordt wel een beetje donkerder. Na je inzichten in het beleid binnen dat gewoon plakken heel net sabot uitluchten hoegen te worden om de veiligheid. Bijvoorbeeld bushaltes op verlaten straten die erg verlicht waren. Waarbij dames die 's avonds laat met de bus wilden reizen juist op enige afstand van die bushalte gingen staan. Omdat ze ook voor iedereen goed te zien waren. En dat kan dus juist ook tot onveiligheid leiden. De gemeente Ljouwert denkt van 2020 al €75.000 in het jaar besparen te kennen. Het jacht door net banen litten zal grif schelen.